Deze video wordt mede mogelijk gemaakt door iamweather, de weertool voor de echte weerliefhebber. Ontdek het op iamweather.com. Goedendag, het is ronduit wisselvallig weer deze dagen in Nederland. Maar er zijn wel ook mooie momenten, zoals hier achter me. Maar je ziet het ook, aan de horizon komt alweer een bui dichterbij. En dan wordt die lucht uiteindelijk ook langzaamaan steeds donkerder. Mooie contrasten levert het op. Maar ja, als je zo'n lucht op je af ziet komen, dan weet je het al wel. Dan is een regenpak echt wel nodig. Deze fietsers, ja, die hielden het niet droog onderweg. En ja, het weer laat niet echt aan de lente denken. We hebben namelijk te maken met een noordelijke stroming. Toevoer van vrij frisse lucht, ook onstabiele lucht. Vandaag dus ook buien die over het land trokken met regionaal hagel en ook onweer. Maar als we naar de aanvoerrichting kijken, dan zien we op de Noordzee toch wel een breed gebied met opklaringen klaar liggen. En dat bereikt ons in de loop van de nacht. Dan wordt het dus helder en dan valt de wind ook even weg en dan wordt het vrij fris komende nacht. En ook morgen profiteren we dan nog van een uitloper van een hoog. Maar vrijdag is het alweer de beurt aan een volgend lage drukgebied vanuit het noorden. Met daarbij ook weer buien en regengebieden. En ja, het laat dus echt niet aan de lente denken. Het is echt wel wisselvallig. En ook tijdens het weekend houden we nog die noordelijke stroming. Toevoer van vrij frisse lucht. Maar we zien wel dat langzaam het buiensignaal wat begint te vervagen. Want we zien het een hoge drukgebied opbouwen boven de Noordzee. En daar gaan we zo meteen wat meer in detail naar kijken. Eerst komende nacht dus opklaringen. En die buien die waar we vandaag eerder nog mee te maken hadden, die trekken langzaam weg richting België. En omdat de wind dus in het binnenland grotendeels wegvalt, kan het hard afkoelen. De minima komen in het oosten van het land zo rond de 0 graden uit. Op een enkel station zou het zelfs kunnen vriezen, aan de grond zeker. Ja, en dat is dus echt wel een vrij frisse nacht voor april. En morgenochtend kan het ook eerst nog vrij fris zijn. Als je wel vroeg op pad gaat, dan zul je eerst nog een autoruit moeten krabben in het oosten. Maar voor de rest doet de zon het aardig. De zon schijnt echt lange tijd flink. Maar in de loop van de dag ontstaan ook stapelwolken, zeker landinwaarts. En het valt er ook niet uit te sluiten dat een enkel stapelwolkje in het zuidoosten of oosten van het land alsnog het buienstadium bereikt. Daarbij staat een meest matige noordwestelijke wind. En ja, het blijft dus nogal fris met 10 tot 12 graden. Ook vrijdag vrij lage temperaturen voor april. Gemiddeld een graad of 11. En tijdens de ochtend hebben we te maken met een band met regen die van noord naar zuid over het land trekt. Daarna komt de zon er weer bij, maar ontstaan dus ook weer nieuwe stapelwolken en buien. En zo blijft dat dan nog wel even doorgaan. Maar we gaan eerst nog naar het beeld van bovenaf kijken. Een groter beeld. Dan zien we dat hoge drukgebied boven de oceaan liggen. En daaromheen dus de toevoer vanuit het noorden bij ons. In eerste instantie blijft het dus ook nog het geval. Sterker nog, vrijdag dus dat lage drukgebied dat in de loop van de vrijdag voorbij trekt. Met daaromheen dus ook weer buien en regen. Dat trekt uiteindelijk weg het continent op. En dan zien we dat hoge drukgebied aan de wandel gaan richting de Noordzee. Zoekt uiteindelijk ook connectie met een ander hoge drukgebied boven Noord-Europa. En dan begint de wind uiteindelijk wat meer naar het noordoosten te draaien. Maar waarschijnlijk is dat wel van korte duur. Want in de loop van volgende week zien we dat hoog alsnog weer de oceaan optrekken. En komt de wind alsnog weer uit het noorden. En ja, zo blijft die wind dus uit die koude noordhoek zitten of komen. Ja, dat is dus echt wel een beetje tegenvallend. Zeker als je kijkt naar die temperaturen. Veelal 10 of 11 graden, terwijl een graad of 15 en zelfs later op deze termijn 17 wat normaler is. En daarbij in eerste instantie elke dag nog kans op wat buien. Maar het ziet er wel naar uit dat het vanaf dinsdag wel een stukje droger wordt. En als we kijken naar die windrichting, ja, dan ziet het er ook heel duidelijk uit in onze windrichtingverwachting. Of eigenlijk de kansverwachting. Elke dag hebben we dus nog wel een wind uit de noordhoek. Veel variërend van noordwest tot noordoost. Pas in de loop van volgende week zien we de onzekerheid iets toenemen. Maar toch blijft die blauwe tot groene kleur duidelijk aanwezig. Veelal een noordhoek dus. En dat zien we dus ook in de pluim. Veelal temperaturen tot later volgende week overdag rond of net iets boven de 10 graden. En wat verder opvalt zijn die vrij koude nachten na het weekend, dan kan de temperatuur in het binnenland zomaar weer eens de 0 graden bereiken. Is er dan nog iets goeds of leuks te melden? Zeker. Het wordt vanaf volgende week allemaal iets droger. En met een hoge drukgebied in de buurt neemt de zonkans ook toe.
Dus echt verregende dagen zie ik na vrijdag niet meer. En dat is dan toch nog wel weer een lichtpuntje. Ik wens u een fijne dag.